The sunny video, sunny day, the sunny audio, sunny sunny video. Yang la sobrota pedrai, sunny day, sama putan with Dyson, sunny audio, sunny audio, the sunny video. I sunny day, my sunny audio, sunny video, sunny day, sunny audio, sunny audio. Yamal sama putri Dyson.
Goedemiddag volgers. Ja, misschien want toen mij klagen dat ik poco lang, maar ik was even bezig. Soms zijn die dingen een beetje in de war hier. Want mijn roko toe. Mevrouw Pengel. Ik snap dat ik poco lang, maar ik was even bezig hoor. Daarom heb ik poco op ching morolanga. Volgers, goedemiddag. Ik wil iedereen bedanken om naar mijn page te kijken, om mij te volgen. Ik doe de groeten aan iedereen. Ik zie dat ik heel veel mensen van Flora, Rangu, te veel om op te noemen. Ja, maar mijn power, alle mensen zijn power me toe. En alle de mensen zijn volg me. Ja, we hebben een Maron Day. En een Maron Day. Oh, ik krasperen wat je nog want takala sanito. Je ziet dat zijn waka fout, zijn waka boom. Regering is spendero. Regering ab money. Dus regering is spendero. Minstens maar bij de slag eten. Ik hoop dat er verslag komt naar de gemeenschap. Make them on sape. If na double black de mij drinken. Of na gold label de mij drinken. Utaiga volk. Maar goed, volgers. Ja. Usabi taki vrijdag.
dan mi weer mi chi maron paki. Sabi, wabusan tu sawe chari. En mi si tu want tu racista. Ja, en mo kardenera. Want waf de man, waf de Ramesh Takur takya. Mek mi de weer hunustani paki. Is leuk en mooi. Maar mi no wan Sranan Ramesh, maar dat je mi no tak so furu. Maar wan zeker diepe kalpu. Voet Holland. Brother, if you know one racist, no volg me moro. No volg me moro. Dan mo actie you believe. Tak jere no. Mo piki. Wat is schrift voor los aan if me, volgers, dan heb ik dat ook een keer gezegd. Meneer diepe kalku, mina wan Sranamang. Mina wan jaja Sranamang. En men ja uit ala kukru. Meka dit duidelijk. Mishita ke ta Holland. Je pronken na wat trama materieel of Ferrari of na view. Hecht je na je materieel. Jere meneer diepe kalku. Dan moet je want informatie. Moet je want informatie. Meki go luku. Dan kan ik go India. Dat de karwan groep dat naar India. Wan maron groep. Sidis. Dat volgens mij de Sidis. Hij tak moro Hindi. Nanga Sanskrit moro you. Zij pleit dat ik hun staan moet zijn. En ik als hun staan moet gedragen. Toch? Want je bent een chamar. Want je weet niet, je kent de wereld niet. Wanneer je zo Nederlands voelt. En je zo Hindustaans voelt. Dan moet je daar in Nederland blijven. Wij in Suriname. Ja. Want ik ga het in Nederlands gaan je zeggen. Wij in Suriname zijn één volk. Als jij dat niet wil accepteren. En je als een chamar wil gedragen. Want je hebt een heleboel dingen aan me gezegd. Maar ik heb je gelaten. Ik heb je ook niet geblokt. Maar ik verzoek je om je te verwijderen. Ja? Dus, Deepak, Kalpu, you know what chamar. Want je go luku na Jalpur. Ja toch? They pay one ticket. They go dape. They luku voor de maron brada funu sa de ook toe ja. Nanga go luku voor de man daar India. Vanaf 18 zoveel of 19 zo. De man zelf nog sabi. Dat you ook op play. Dat you na hunu staan ik moet hun staan gedragen. Te wat probleem. Dat we wel logo na bonumang. Ja toch? Dat we logo Natie kondre. We logo Bijlhoutweg. We logo Rijsdijk. Dat je wist wasie. Dat je sabama ron wel. Want in kisi happy. Ooit you shi wan maron go na wan pandit. You yera tak takur voor pandit. Deepak Kalpu. Ooit is je wan maron go na wan pandit. Yera tak wan maron taki. Na yepi edego suku. Dus you say tegen me tak mino weer pangi. You wist wasie saka saka you. Want you na chocolade mars. Ja na Holland. Mo tag you Deepak. Mi wan meet you persoonlijk dat ik dem film me. Nanga you sa mo tag you. Sa mi no wan tag you ja. Ja? Mi no wan tag you tapa page. Ma mo tag you. Mi meet you of ik Sranan. Ik kan konami. Maar teka mi kan wa camera. Yera? Dus uno say taki. Tak anasot. Trauma mi sipot. Boos icon. Mensen die op me lijken. Wel luister. We zijn Surinamers. Ik ben Surinamer. Als u een probleem daarmee heeft, verwijder jezelf. Volg me niet. Ik ben niet geïnteresseerd in racistische uitspraken van mensen. Jij toch? Dus, meneer Deepak Kalpu. If je nou zorgt dat ik me wist was het op een trapage. Per mij kan kosten vrij. Ja, dit is nou mijn page. No doe hem moro. Als je je zo hun stans voelt, dan moet je ook die nasi niet eten.
Als je zo Hindustaans voelt, moet je ook die tello niet eten. En die pichel niet eten. Dan moet je dal bhat eten. Moet je masala met rijst eten. Meneer die pakalpo. Dat moet je eten. Dan moet je ook die peien van die Afani eten. Dan moet je ook niet naar blauwgrond gaan. Yo, wie was je? Ga googlen. Ga googlen. Ga kijken hoe in India. Marons. Ze noemen ze Siddhis. Ga kijken. Ze kennen het Hindoe geloof meer dan jou en ik. De man saba mantra moro you. Je play Hindustani toch? Karwa mantra gimme. You wiswasi. Diepe kalpu. Je bent gewoon wiswas. Toch? Dus vanaf Tamara. Imya soso dalbat. Nanga karibat. Ja? Nanga de masala nyafi. Dai nom ya no watra nyamoro. Maar je kasra na moro tu era. Want dan ben je geen Surinamer. Je bent een racist. You wiswasi you. A desami she you. Of me. No spang. Mo sorry tak mo fen you. Mo sorry dat mo. Me kwa mo film me. Fa mo wiswas you. Ma sorgu tak inagwa blog yande picture nga bami. Inom yama pong. Inom yama kwaka. Inom yama podosiri. Inom ya next. Want mo wish you nga ding. Ja? Mo wish you nga ding. Want jij denkt dat jij zo geweldig bent. Want ik mag geen pang. Ik ga alles dragen. Als ik morgen Javaanse draag wil dragen, ga ik het dragen. Niemand kan me vasthouden. Is mijn eigen ik wil. Ja? Want het probleem met me toen, dat we lang wat goeiaba. Dat we lang wat poki grong. Bala je kan epimi. Dat ik altijd met dat minan play bala. Minan play buskonde ma. Maar te probleem we lang wat poki grong. We lang wat klas kreeg. O wis wasunu. Dus diepe kalpo tapangami. If you know Sranan, ik kan ta volg me. Maar if je tak je play Wang Hindustani of je play disi, mi takengba. Behoud van cultuur. Ik ben een Hindustania. Mina Hindustani, maar mina wan Sranan. Anders mi kan gwa India. Anders het trauma zei kan gwa Afrika, gwa Indonesië. Ik ben in Suriname. No mek mi wiswashu. Alaman sa wan tak laulo sani. Me bejuno era. Me bejuno. Laten we één zijn. Laten we elkaar helpen en ons echt bij elkaar komen. Anders komt er geen einde. Anders alle de regering zou komen. O draai lek wat tol zo. Cha. Do juta pakket. Do jutra sani. Alles zo sani. Maar goed. Dat heb ik het al gehad. Met deze ziekelijke racist. Diepe kalpo. De want ik kan reageren baka. Era diepe kalpo. Inom reageer uit Holland. Sakakong, de pleister naman. Maar goed mensen, ik wil dat even kwijt. Isawi, ik wil dat even kwijt. Patrick, tevreden. Patrick, je sap me toch? You sap me, Patrick. You sap dat mo was ik gide. Voor kan mijn brada van gezondheid voor jou. Laat me even kijken wie ik nog hier heb. Patrick na mi mang, Stoffie na mi mang. Ja. Ula zo mooi pokuma ook toe. Maar goed. Brada. Je weet. ik heb het over een. Ik weet, ik had het over een beveiligingsbedrijf. Maar ik zie dat iedereen stil is. Allemaal stil. Allemaal stil. Dus a corruptie is zo vallen. Dat kan ministers stil. Minister Ramadina. Ben je zo stil? Waarom ben je stil? SLM-directeur stil. Regering stil. Maar oké, kunnen we naar regering. Minister hebben eigen verantwoordelijkheid. Ja toch? Stil. Dus corruptie stil. Minister Volksgezondheid. Wanneer kom je met een verklaring wat het werkelijke verhaal is?
Want je moet niet denken. Ja toch? Want je denkt dat de massa stem. Toch? Na gewoon niet te kolen qua robot. Komt dat netjes. Dat is maar gewoon stem red Suriname. Des maar dat was setting was stem. Wel wie Sranan? Wie Sranan? Uno de stellere. Alla bewegingen zijn we met alle ministerie. Weet je toch? Je moet niet denken dat Sranan naïef zo. Ik denk alle Sranan op 512 MB. Ik denk dat alle Sranan op 1 terabyte geheugen. Wat play jongen. Jullie geven de regering schande. Maar minister, komt dat geen trafasi. Komt dat na fake news samochako. Ja, minister, want wat alles aan niet toch? Want minister, upur SZF directeur. Mikanging. I know you. No kan play karansa, want je wist niets van SZF. Matanga no, minister verklaring ete, sa directeur furu, o me mona furu. Dat na SZF. Want misschien pot watra directeur. Agerstak alasani, ay taputop. Want de Sranama vergiti. Maar we vergiti, taka Sranama paimus, datra gualoktu, umpai. Karta gualoktu, dresi gualoktu. Bigi fatera vallen. Sapsana SZF. Sapsana RGD. Om mijn money de furu. Om mijn money de man make de gebouw. Want ik taka niet keri. Want ik reis gewoon niet keri. Tak je pot een directeur naar Mungra ziekenhuis no. En toen was je 12 uur, is fake news hoor minister. En toen was je 12 uur daar bij het commissariaat met je gasten. En je begon mensen te bellen die in de RVC wilden zetten. Dat we pochten schoenmakers, we pochten monteurs. En zo aan drijf volgens de zondag. We pochten autoverkopers. In een RVC of Raad van Toezicht, of ik kan het geweldig woord, want ze deugen voor geen moer. Dat je pot wat Thomas aan kan de Wang of op medisch achtergrond. Niet eens wat je pot die verpleester. Betreft pot voor verpleester. Zijn ook al jaren naar Mungra ziekenhuis in een RVC. Maar we pot wel man. Sana no verstand. Voor volle sociëteit. Mina verstand. Want mina wil accepteren. Maar u lobby toch post. Hij zet me kom. Maar dat kan je geen moer betekenen voor de gemeenschap en die keri. Minister, fake news. Zelfs zeggen, als ik kan naar Wanika, Wanika, naar een Wageningen. Vertel de burgers, vertel de volgers, vertel de Sranan. Zelfs zeggen als ik kan huis. Waar we pot smijn RVC, lek allemaal tronk gado. Gado schrijft nog een 10 post. Gado lukuf lok toe sa we doen. Toch? En dan mij grab tek de post. Geen enkele malle moer verstand hebben ze. Mensen zetten in 3, 4, 5 posten. Ja? Mensen zetten in 3, 4, 5. Bijna 20 post mama abi. Amana verstand van gezondheid. Amana verstand dat van hem go onderhandel naar de smaf academisch ziekenhuis. Want de smaf verdient toen naar 3 naar voor de school. Dat is maar een bus naar olie den eko uit. Minister, wanneer ga je met de mensen zitten en praten? Wanneer ga je met de artsen zitten en praten? Wanneer ga je met die verzekeringsmaatschappijen zitten en praten? Want jullie zitten de hele dag te vergaderen, om te vergaderen. Maar ik zie niets. Het volk ziet niets. Het volk ziet niets. Ja toch? Het volk niet. Next, no informatie. Dus je kan tegen de man. Want in een plek karansa plek minister. Dan een volgauto, dan die auto. En chauffeur. En mannen maken deur voor je open. Want je bent minister.
Je bent minister voor 5 jaar hoor. En je nou lukt morgen eerder. Want dan vast van mij zie je wakachare. Mijn hoop dat kwam dit meer breaking news. Als dat wordt mooi toch? Breaking news. Minister, kom je een van die dagen met die verklaring van die beveiligingsbedrijf? Of kom SLM, of ga je SLM opdracht geven om ook te komen liegen voor de volgers? Voor de burgers? Voor wie Sranan? Ga jij RVC een beetje een wat curriculum? Zijn er maar curriculum, zijn er maar inhoud. Zo'n ervaring. Of je pot een directeur, zijn er nog een ervaring. Ik ben een tak in een directeur. Maar je pot was maar een ervaring voor leren. Of je pot als maar bab, ze is directeur geworden hoor. Niet geen enkele werk ervaren met de gezondheid. Una grapje meki? Gezondheid, naar onderwijs, naar grapje meki? Is dat met mij dede voor lolo sani? Je sabt dat academisch ziekenhuis nog maar opereren, zoals een cito geval? Je sabi? Min vertero no? Is dat zo'n probleem academisch ziekenhuis abi? Je sabt dat Saint-Vincent abi? Je sabt dat diakones abi? Of je sabt zo'n de voorman? Of zijn jullie nog steeds bezig mensen te accommoderen? Of zijn jullie nog steeds bezig om families te accommoderen? Of zijn jullie bezig om je oom en tante die niet uit Nederland moeten komen, want ze moeten hier komen werken, want ze zijn in sociale dienst in Nederland? Ja toch? Om te accommoderen. Voor zet deko. Na zo'n setting? Na zo'n set Sranan? Na zo'n set afvallig zou ook bijna mikata ook kiezen. Na dat naar Red Suriname? Huh? Na Natie? Tegen me minister. Tak ang afvallig. Tak ang wisranang. Tak ang wisranang. Huh? Minister, wat dus wacht die minister. De behandelingsbegroting dit toch, wat de mag wat krutoso toch. Mekare money krutoso. Hoe je wat DNA. Jere no. Dus de mag be beschuldig mij ba. Tak mi begi assis gayadin. Nanga ito want to trawa documenten voor fight NDP toch. Ano mi taki. Ayani Simons nanga misi kaba Dubai. De mag pour me uit DNA. Was een vonden dat ik stukken gaf aan Assis Gayadin en nog een paar van die gasten. Mino kadening, want mino soet alami agra. Dat zou het tak nou. Tak mi oki de maf de NDP na beb. Mo gide ma stuk of tak nou. Dat we poer mi bagat. Want mino mag kop volk zou we doen. Try me. Try me. Mina mi biggie back met tegen try me. Een natuur egi ma karaktief kono langa. Ano zomaar natuur pot mi kota pa page. Want no one journalist no one interview me def. De man tell me dan nan kusi de man tapa her station. Want you know where de man. De man no Lobi ba. Wat to journalist tegen me ba. Una denk tak mina kontak aan de journalist. Aksia vierde mak voor me. De sap me. De sap me boom boom. Daarom de vrede heeft contact aan me. De matak unoma poti na TV brada. Want je vlam de man die zie. Omdat we baya vierde mag. We pai de man. So fu lejo nu. We verbloem sani. Anjo 2020. Wat dan verbloem? Na dat 10 jaar lang. Na dat kruisen groen. Omdat dat vierde mag. No de kritisch. Omdat de DNA-leden oppositiecoalitie werden. No bede kritisch. Ineens papot ding. Ineens papot ding. Dat je wat toen leg paars man. Sa longwa afea pino. Longwa abop no. Want de leg paars. Want de paarsman no go er. Misap de paarsman. De leg paarsman op broko fea pina nga abop. U kan skrisa met tegutide.
U kan schrijven. Daarom met u abappers. U tranga u schrijven. No mek de la baria nanga de logo kong. No mek de kono mindri. Vea payers. U sterk u schrijven. Wat de la baria de doro in u tent hi. Mishi denk ba. Daarom is je mi haar misref puro. Jere? Je shifa do vernietig u baka. Want de konfian doro. Ja? De kon vernieturu. De man fu flora wat op tampoti. Op tampina. Op tantek pakket. Dat na u streven. Ome 100 jari ude. Wap oli. Wap go to. Wap udu. En toch we pina. Wa Japaner. Tegi. Wap pakiraf mi. Amat. Dame taksa jana. Kan de 5 of 60 jaar toriara. Isap we lop schrijven. We schrijven alasani. Dat toevallig een pakje tegen me. Dat is een tori van Japaner sa tegen. Dat was in 2013. Ja, 2013. Een Japaner tegen dat jong. 500.000 smawabi. En toch we pina. Wap alasan is er dan. Boxshit go to. Amai do visi. No begin ma in visi export. Ama tegen pakje raf me. Amatang na nga visi export. Sada may furuk ba ina visi to. Na 2 man ang bedrag amay tsaka insi. No, elak Japaner, amay 2 money alasan usaba man. Wanda me epama to na nga export. Amatego alasan tayo tak yung a kondre dis na super good kondre. Ina sitak alamay kong. Amerikay kong, Reshay kong, alamay kong. Mas sabe do, wes do nya usrefi, wes do une kra usrefi, une taka usrefi, wa politiek, wa horu gescheiden. Politiek, wa ude apart, wa de wa tafuru. Sranan, volgers, u share video disi. Met taka unu. If uno krak tu usref kan kona Wang, Sranan. U bondel kona Wang. Wawa super good kondre. Mi hoop tak u begrijpt sa met taki. Mi hoop tak u share video meka waka. Mek alaman sabi na so furma we luku so lezi. We potu anu tap tramang ma agers taki u ne begrijpt fasa ne go. Ja? We pot bribi tap bepalen ma agers da man kisi. Isabi, mitake ook toe lees na oser. Mitak agersak uroko fugi a president Daisy Dalano Bosa sa ex-president. Mitene naman tek mi kwalat. Mitak agersak ko rokov gidemas a go to foto. Tewera go to foto gideman. De man vergiet alaman. De man vergiet de waren zo arrogant jongen. Tak de man vergiet de man sa roko in a veld. De man vergiti, des man sa waka oso nanga de. De man vergiti, tak na kanina de 12 man loon tamang, pa man drinken sopi echela, de man de 20 RVC. Yereno, nooit mishi Ramadan tapafel. Nooit mi nog stress trefi. Wa antaf ding, sabe waka tapafel. Nooit mi nog shide tapafel. Reshma da sa waka tapafel. Fa reshma ne baka. Asma fu fa bond ne. Asma dat waka tapafel. Ja? Asma dat waka tapafel. Ma aantal ding. Na lek NDP to. De ma kolek helikopter. Draga. Brajai minister. Draga. Bajai directeur. Berada yo. Hi boy. Sranan, asogo godoro. 2025 na datuani. Ala date op een mating in de natuur akrakti te lukaso dan ai te de mi chasong. Mi hoop dat baka 5 jaar mi kan chasong ete, dan kan tak ete. Want het gaat niet goed. Met tantaki. Is jouw volk net taki. Minister van de Sociëteit.
Isha volk net taki. Betere you setting. Lek van beloof, Sranan man. Betere you setting. Want if you know setting, dat was setting baka 24 moon. Era? Dat baka 24 moon was setting. Want mijn man begrijpt u. Mijn man begrijpt het. Ja, wacht. Minister van Gezondheid. Ik maak een inventaris ba om een gebouw jabi. Ik maak inventaris ba om een money geven uit. Of ja, de beleidsadviseur dat je naar familie baka, naar neef baka. Ze komen 12 uur aan het werk en ze gaan 3 uur en ze planten thuis. Heb je dat soort beleidsadviseurs? Heb je goede beleidsadviseurs? Ik maak een inventaris ba om eens maar nog een dressie. Je maakt een inventaris ba van je SZF, dat is maar nog een lange rij. Dan moet je promote Assyria. Maar dit, wat kaarten naar Assyria, word je netjes op je app geappt en of gebeld. Meneer Nankusing, uw kaart ligt klaar. Kom het tegen 9 uur halen. U hebt 5 minuten de tijd of 10 minuten de tijd om uw kaart op te halen. Maar je maakt maar knapu, je song, je pot een soort, dit is maar tenti dape, guess wat krabita. Je pot stoeren, want we moeten nog steeds in rijen staan, minister. Dan praten jullie, zoveel miljoenen is uitgegeven aan ICT van volksgezondheid. Gaan jullie verder zo met stelen? Of is dat weer fake news, minister? Minister, vertel eens aan het volk die gebukt gaat met een kleine armzalige salaris. Dat gaan de verpleegster voor as het. Dat gaan de verpleegster voor zijn ziekenhuis. Dat dem tijden bij de Wang toejari. Ita gaan de eigenlijk libisma. Ita gaan de. Of je wacht het is aan bos. Of je wacht het is maar begin dede. Mino hoop dat ik chara ne Natie brada. Mino hoping. Is je van mij takken aan jou? Met tak namens wie? Sranan. Met tak namens aan nature, aan natuur. Mama Sranan ay takken aan jou no de. Ano, tak mi weer tegenover jou. Maar change je mentaliteit. Change je denken. Want a familie sanisi. A mi matina sa ane chari gono wase. Want je hebt te maken met een strana man, een strana uma, een strana ching. Dat we heden we vergaderen. Heden we drinken cola en rum. Dan we drinken water. Dan niet eens om een patra water minoma bij. Dan we drinken water de water sa mogen bij ook toe dieren. Mim let me fire jasa ook toe wat dieren. Er is mina man bij schermes er Maya of fine. Misschien mijn klas mina ngami barba. Ik kan geen schermes kopen hoor. If lanti pai mi if de lanti pai de school zijn en pai mi, want dat is dan misa go bij schermes liba barba. Telek dan op pai mi. Ja? Dus Ramadan bigit takang gezondheid. Bigit takang resma. Wa mo thank you. Ino sabsay kukekong. You know go my handling. You know go my handling. You swaki. En mi tegik ba. If you know man. En if you know man, give een boelverklaring van security bedrijf. Sa op een one day. Want allemaal tap demo voor. Allemaal op een eigen verhaal. Maar allemaal lee. Ze liegen allemaal. Dat if you want it, send one papira, gua PG, wat we adres en verschil, no sena papira go. No sena papira go, dat u gebruikt chinchimang, ja, u gebruikt de chinchimang, taki, na de man, mine brief tang na de chima dati. U pot wat tulop figurante,
fu yama kondre. Wana ongeveer een mysterie brada na miljoen ubonyang. Da ubo gide ma wap ching dre brede. Wan brede ngap ching botro. Niet eens na farekara adir botro. Mary Gold no of soort botro. Ja? Da uno wan nyang heavy money. Aso ude. Ja? Aso ude. Minister Ramadan. Me bigi tag you. Betre. Me kwa inventaris saipsa. Koffer a volk. Om me money you voortganger yang. Alle de gebouw is about 3 maal en 4 maal. Van bedrag. Want if you not do it. Me al doen wel. En dan moet je nog gishen. Je weet dat naar shemoji. Want je kan niet carry. Dat je wel alle corruptiezaken onderzoeken. Dat je zorgt. Dat je pot je team. Make dat onderzoek. Want if you nou onderzoeken in ook challenge je volk. Want dan hoort biggie persconferentie. Nampusing heeft daar gebouw gehad. In plaats van 200.000 SAD. Nampusing bedrijf heeft genomen 5 miljoen. Wat tegen volk. Dan tegen je toe dat je een Nampusing heeft 4.800.000 meer gevraagd. Pa money de. Wat begint teka money dat je volk? Wat begint teka money dat die voor pai wa losmak karta sana karta no? Sana datra? Of wat tampo schuldig door? Of ga je niet? Kan je wel gebruiken in die verkiezing? Lek wat verkiezing steunt. Om tegen me toch? En van deze, toch tegen volk toch? Ja toch? Want no de. No de. Is je minasap sma? Toch? Minasap sma? Of soort akkoord? Nou een Leosberg akkoord. Heb jij ook een Leosberg akkoord? Of heb jij een Nikeri akkoord? Of heb jij een Apura akkoord? Want ik weet het niet. Want ik hoor, er zijn zoveel akkoords getekend. Leosberg akkoord. Met Santoki en Brunswijk. Minasap sana akkoord dat die. Want president, ex-president Bouterse wil me niet ontvangen. Want dan want de vragen zijn bestelling. Nou want de vragen te werden. Want wat toen vragen mensen, ano ma ontvang me. Ano wan ontvang me. Asap tak mi were de. Isabi toch. Ama sabi. Minasap akkoord. Dus Ramadan zo'n akkoord die teken. Niet stelen akkoord. Nee, verdedigen akkoord. We gaan die kleine mannen opsluiten en die grote mannen gaan we niet opsluiten. Want we moeten ze beschermen. Na akkoord dat we tekenen. Jereno, minister Ramadan volgens altijd. Tegen volk. Uno gebruikt de sanity 2025 of baka 24 mo. Wat kan de zakenkabinet moest komen? Ja toch? Want meneer Santoki Taki, fomong alasan oche. Nanga chenchi nanga sang. Nanga money IMF. De mo kiswa 2 met de lopay ala schuld. Dat de herschikking met de schulden nanga 1 miljard. Inom, no. Uno ko tega volk de sanati. A volk was sabi. Was roto de man. Sma was roto. En if na boom papira is roto de man. Unom roto de chiman. Te juwa bestrijd a corruptie, begin na top. Dus begin a voortganger fee. Alle de soort medisch akkoord. Begin met een lijst en potting. Wat moet tegen begrotingsbehandeling. Dan gaan we vragen laten stellen. Ja. Dat je kan leggen uit. Dus daarom heb ik het tegen. Is de DNA-leden a bal? De DNA-leden zijn op een biggie mofo? En de god je volk? Dat heb stel de vraag. Een volk was sabi. Een volk pot de DNA-leden zeiden no. Voor stel de vragen zou de regeringen voor 2 of 3 jaar voeren. Dat was sabi. Want aan kan de zo. Dat regering, regering dat er vrij. Inis umus be pai. Alla soort sani. Alla soort sani. Dat tidena day.
Da pai datra, pai disi, pai dati. E regering. No make me follow na. U change snel para boto. U change snel. Wa mishi waloma e bigi waka say de su. Against na gewoon de kos don drapen. Want mensen, jullie hebben niet gestemd hoor. Volgers, wie Sranan, jullie hebben niet gestemd hoor. Want ze zijn gewoon daar komen zitten hoor. En ze plaatsen hun familie zomaar hoor. Dus je bent naar het stembureau gegaan. En je hebt van ze gestemd, maar ze zijn jullie vergeten hoor. Want die corruptie moet doorgaan. Die vriend van ze moet verder stelen. Ja toch? Hier nou. Uno make me taxa. Want dan ik wat blok me page. Dan ga me sani. Volgens if you stop me page blok. Dan me dit op YouTube ete. U like me YouTube. Want me stop tak dem al blok me want dit op page. Me sabi. Maar ik heb ook een verrassing voor ze hoor. Dus maak je niet druk. Volgers no spam. Want me sabi. Fa. If je takip ching. Eigenlijk, if je taka waarheid. If je taka trutori. No wama no love you. Want if tak in de man taal. Ja toch? If tak in de man taal. If tak in de man strati. Want je no mag tegen de man. Tak de man itaf furu. Inom tegen de man takere no. Maar akchima inom srotera. Yo sroto de bigi man. Want we zoeken hoofddraad. Mi ben takke wa leesik ba. Nanga van trek. Ugo sukus mana de man. Se waka vrij ete. De man dat umgo suku. Minogo. Tak sanjaso. Want daar keren tak na mitaki. Ugo suku uit. Mi hoop dat de fen hoefdraad. Mi hoop dat de tek hoefdraad. Dan maar leg uit. Sana trufatori. Mit takeng bawalizi. Ja, minister van de sociëteit. Ik hoop. Mi hoop dat ik takang de mafi. Mi hoop dat ik wakam awiki disi. En dan zijn je beleidadviseur go. Dan zijn je een beleidadviseur. Ja, wan loop dape. Sana monteur. Ja. Dus, no zijn de monteur go. No zijn smasa sap ashani. Ja. Dus. Minister van de sociëteit. Moet tegen. Ik had heel veel van je verwacht. Want is op de helikopter saka. De berekent dat hij de mateka helikopter disi. Da a helikopter kan de aboduemu. Maar altijd met twijfel. Want we bij de partij toe. Dat 2010. Walo helikopter kon toe. Daarom ik we. En mi teire man dape toe. Mi teire man taki. Isi de helikopter sa kon. Aku so gwalok toe. Isi de helikopter sa kon. De mo leru furu. En ako uit. Daarom ik de echte paarsman. Mine tak over lichtpaars. De echte paarsman. U counter mi jong. U takami no. Uno de stil. Tegi mi sami taki no de tru. Lekton. Pide. Etchibri. Tegi mi efano de tru. Lekton sabi. Walof de man sabi. Yera? Te met taksani ano somar. Met takanga bewijs. Yera? Wano ala de man chibri. Want de lichtpars kode go. Ja toch? Chot kan komen op uit VAP. Miljonair. Amaf sursoasa mo pa percaya, miljonair. Wanneer worden zij onderzocht? Ja? Tidak me abe over volksgezondheid. Minister, baka een wiki of 2 wiki met konai baka. Dan kon leg me uit de lichtparsman, sa ko furu na volksgezondheid. Ja? Wat allemaal, sa kon toch? De furu. De parsman furu era.
Maar de paars man te kruimel. Ja toch? De man te kruimel. Maar aan de leg paars man. Ine ziet de man bij wagi. Voor 10 golang aan 20 golo. Dadelijk me wanshi. 2025. Mi hoop dat president meka wet. Dat ino kan bij wagi. Meka wagi go ta veiling. Algemene veiling. Toch? No man mag bij wagi moro. Toch? If je aan een 5 jaar minister. Ino go kies pensioen. No one directeur. Salaris ino kisi. De man pot minister voor vernietigen kondre. De man pot minister sa fura kondre. Dat de man kies pensioen. De man kies directeur money. Se heeft sanga unu jong. Volgers. Mi hoop dat ku share video disi. Mi hoop dat ku prate so furu. Me ka kenki na nga denki furu man. Sa e denki en lompa ka leider zomaar. En lompa ka sma. Sa denka doe een boonji ding. Is alleen maar. Yo, jere uno doing. U knap tap u futu. U rokot tranga. Want Sranan na wan sweet kondre. Jere? Sranan na wan sweet kondre. Ja, weet u, mevrouw Sedok, moet ik u antwoord geven eigenlijk? Ik zie dat u boos wordt. Maar je moet niet, je moet dat maar kwalijk. Neem ze niet kwalijk. Laat ze maar reageren. Want we gaan toch niet vooruitkomen. Mensen die negatief op me reageren. En ze vinden dit en dat van me. Wat ik wil en wat eigenlijk naar moeten gaan naar één volk, naar één natie. Dat ons doen. Even verstaan Sranan. De ogona wisranan, wasranan, wan natie, lip de trawang. Sawan de komei, libaing. Sawan go drape, libing. Na sodo de, na sodo tang. Asodo wiswasi. Zij willen Suriname niet vooruitzien. Zij willen niet dat wij als natie, als elke ster, want me kan alle volk een ster. Voor mij is elk volk een ster bij elkaar komen. We komen Kandra. Dan kunnen we toch de top bereiken als Surinamers. No me grap. Maar laat liep de man. Laat ze. Liep de man zei tak negatief. Daarom in een blok no man. Liep de man. If a man vindt taki. A man a disi. A man want a kultu. Mi teguk ba. Anom yaman nasi. Anom yaman pong. Mevrouw zei dat. Liep ding. Ze zullen na 20 of 30 jaar begrijpen. Dat mino demoro. Kan de. Ja toch? Dan moet zweef in de natuur. Dan moet doluku ding. Dan luku wasanja. Het is toch niet geworden. Ja toch? Dus. Liep alasma naar een waarde naar een etaki. Men respecteer allemaal taki. Zo inom kosi. Ja. Dus liep ding mevrouw Sedok. Laat ze doen. Laat ze zeggen. Ze gaan in hun denken zo blijven. Ik heb u al gezegd, je hebt mensen van 215 MB, 512 MB. Maar u moet zorgen dat u 181 miljoen terabyte bent. Jullie moeten zorgen die change te brengen. Wie Sranan, wie Natie. Wij moeten zorgen. En iedereen die weer negatief wil praten, lieve man. Ik heb één goal. Ik heb één doel. Eén natie. Iedereen moet het goed hebben. Iedereen moet een goede gezondheidszorg hebben. Iedereen moet goede onderwijs hebben. En etcetera, etcetera. Maar de basis is een gezonde volk. Dat mag dit soort volk. Want na sem atoso wego. Na sem datra osowego. Era? Dus jere, libines man.
Mensen, a 53 we gokba. A tenge gwe. We shistrefi o snel. A tenge gwe. A tenge gwe wreed. Ja. Maar laten we kijken hoe we elkaar kunnen ondersteunen. Want het gaat nog moeilijker worden. Als Pamoro. Okomoro Werede. Daarom tegen de leiders. Naar de politiek man. Uno trigger volk. Dat we rijden naar 15 waggie. Naar 16 chauffeurs. Dat man teken bij Sigri. Toch, de heeft sanga sirene. Maar man denkt bij Sigri. Terwijl we kan geen foto. Toch? Down to earth. Dat je zei op bereik. Down to earth. Volgers. Ik ben vrijdag weer terug. En dan ga ik praten over EBS weer. Ja, EBS. Heftig. En ik ga praten over Zuurpostproject. Ik hoop dat jullie deze video sharen. En zoveel mogelijk sharen. Ja, Lobi Wang. Sranan. En moet ik over het Zuurpostproject. Want dan begin aan een project dat die. Dan moet ik een sluisproject nou. En dan moet ik doen toe. Moet ik want toe over Zuurpostproject, ja. En moet taki. Dan moet sorunu aan de regering die zeggen. Sa vorige regering doe. Want volgens mij de maaspoe een sluisproject, Zuurpostproject. No sap zij drapen. Maar ik heb alle stukken. Ik heb alle stuk. Want de no pay me van project. Want de horen jim 10 jaar. Want dan mi begin aan een project naar meneer Gottlieb en meneer Ravenberg, Steve. Toch? Want de padis bij ons score. Usaba eerste land die project. De pap bij ons score. Maar corruptie na dape. Maar goed. Mino Sani Modrawa poku gira strati man de man sang si roof na de sosale kwa wa normal Sani brada utapanga de sanati misapta ka tranga maroko lai insrana ete ina froko wa melium mai ka roko wa bachi tu bachi aladi o memang wat if Haitian nanga Venezuela nanga Cuban eroko tranga tu da yuka luku. Takisha, ik kies een nieuwe vriendin bij je. Ik mag de muziek gebruiken. Ja, mooi maron dame hè. Jawel, Takisha. Sanduyu. En dan ga ik hiermee motapu. Aan iedereen. Al mijn volgers, thank you voor het volgen. Lobi. Laten we naar Sranan gaan. Laten we naar één natie gaan. Met behoud van cultuur. Want dat is ons goud waard. No onderschat. En ik gebruik kwam in term. Sorry daarvoor. Ja, was zo lazy. Je want tak want to samoro maar. Me leer voor de begin af me tak. Kalma. Relax. Maar goed. Mensen blijven werken. Blijven geloven. Je ziet dat met de regering. De volgers mina blijven. Je zei toch. Manodara. No dara ding. No dara ding. Volgers mina nga Sranan. Goed. Mensen, prettige middag. Voorzichtig. Hou afstand. Corona. Hier het ook. Sebi man van parlement of van ministerie of de ministers. De ook toe. Maar unum da ay. Wat unap chimang. Unum mapay datra. Na ab gold card. Voor atoso. Je zei toch. Una. Wana platinum card. Voor SZF. Like de minister. Ja. Dus.
Mi want tego no. Unap chimang. Low income. Ja toch? U de hoort 3 meter afstand. Hoort 2 meter afstand. Weer in neuskap. En ano onder in noso. Tapa noso. A mechi walo maar weer de onder noso. No me grap. Teka san serieus? Ja, wat unu nabi. Una a kata toch. A soort plastic kata no. Is geen witte label. Is gewoon een kaart. Je bent geen minister met een platinum of gold kaart. De man heeft een pleintje you voor Colombia of voor Brazil met Bejunu. Dus let er op zichzelf. Ulukus refi en barus refi. Hey, 3 meter. Hey, brada. 3 meter. Hey, sisa. Isabi toch? Dat was making. Mi tijg ook ba. Ta alleen ko om de morgen voorzichtig. China, bribi. Mensen, prettige middag. Wat we gaan 60 euro ba bijna. Ja? Utekade. Ciao, ciao. Waardeloos. De boye denkt dat hij gosu.